Intro, het was Vlaams samen met de behunstek of een entree. Mijn overleefd. Ja, kom, in de nieuwe West-Vlaamse vlog. Ik weet er nog niet of dat zal gaan, maar ik heb een grote ramp ontdekt. Moet hier een keer kijken, gasten. Sta je er gewoon nog maar 1 pille vanillemelk. Man, wat een ramp is dat. Hey, het is een kluchtje, gasten. Moet hier een keer kijken. Hopla. Een heel karton vul met vanillemelk. Ja, de vlog kan hier nog niet mislopen, nee. Kijk er al hoest in, hopla. We zijn er nu op aan de deur, hè. Kijk, ik kan gaan shoppen zijn. Moet hier een keer kijken. Wat heb ik hier zijn? De nieuwe powerbank voor je telefoon app te laden. Ja, je kent dat wel. Heel zo up. Steek dan een kabel in aan je telefoon en patat. Je kunt het op je telefoon mee uploaden. En kijk nou wat kocht, hè. Hier zijn. Een Osmo Mobiel 3 Combo. Wat dat is, ik weet het eigenlijk niet. Ik zou daar staan en ik vond dat chic zijn. Anders kon je naam, ik ga dat meepalen. Maar reden van eens, dat is een spel. Oei. Want nu, zie je er wel, dat beweegt een beetje veel. He. Met dat spel, dat zou veel minder zijn. Hoe noemt dat weer? Hier staat er hier wel op. He. Stabilisator. Ja, een stok is eigenlijk dat ding. En dan ga ik het dan zo gaan doen, dat je normaal gezien veel minder moet bewegen. Dus dat zou ook beter zijn voor iedereen, anders kom je eraan. Zie je ziek van te kijken naar mijn filmpjes hier. Ha. Moet hier een keer kijken, gasten. Dan is je nu dat spel en ik mag dat met bewegen en doen. Wat ik wil, hé. Hup, eerst neem dat weer, hé. En normaal gezien kan ik het nu ook, hé. En zo naar mij moeten volgen, maar ja, ik kan dat niet goed zien, van eerst. Het is godverdikke een modern spel. Ja, ik kan hem toch ook een brouw vast te zetten. Kijk, hup, patat. En eigenlijk kan ik het nu, hupla. Weet je nog wat ik wil? Ja, ik kan niet zeggen dat je echt skut, hé. Maar ja, tijdens het spel waren we toen ik het testen, gasten, ja. Ja, gasten, ik heb dus een lumineuze dag. We zitten nu wel met een stok in mijn hand, dus dat zal je vreest onmogelijk met je wennen zijn. Kijk, ik ben hier met mijn DAX, kun je er wel zien, zeg. Zit ik hier nu, ja. Een parking, ja. En wat staat er hier? Ik ga kijken dat ik kan draaien. Een camion. Een oude, verlaten racecamion. En ga ik daar een keer inkruipen, hier voor de YouTube. Wacht, en nu moet ik hier een keer op het knopje doen. Hopla, en je concentreert dan weer op me. Ik wil een chic spel, dat ding hier. Ik ga op een keer, ik had ook een pijl ondersteken, dat het kan recht te staan houden. Dus ik ga dat er een keer ondersteken voor in een camion te kruipen. Ja, dat spel wil niet voor eens keer op de grond ruffelen. Dat is nog een tour zijn. Man. Ja, avontuur en de verlaten camion, hé. We gaan er misschien eens een keer een toertje rondwandelen. We moeten hier een keer kijken. Ga ik kijken dat ik me kan concentreren daarop. Hopla. Nou ja, kijk, dat is hier zo eigenlijk een camion, van vroeger. En zo toen als circuitracen daarmee. Ja, kijk, je kunt het wel zien. Het is hier een beetje een echt stort. Kijk, daar zien we een dakschop staan. Ja, dat is er zo nog wat. Ja, en het vreest ook wel al zien dat er zo nog een gebouw. Dat is eigenlijk een dansing van vroeger. En dat staat volledig verlaten. Misschien dat ik ook wel een keer inkruip, ja. Maar dat hier wel nog zien. Dat spel draait je soms wel een beetje naar de verkeerde kant, dat ik al door heb. Maar normaal gezien kan je ook al zo selecteren en toen volgt die gewoon. Maar ja, ik kan je allemaal goed met zo. Voor het moment gewoon nog een beetje moeten zetten, pezen, kijk. Allee, maar er kan enkele niet. Proberen. Dat moet je dus net nog niet breken. Dan denk ik, kan je dat dus eigenlijk ook installeren dat die gewoon mij volgt. Maar het probleem is, nu staat met een camera, met mijn voorste camera hier. Je kent wel je scherm, voor Snapchat vooral. Ja, dat is vrees, er zit een goede kwaliteit van camera. Ik ga dat hier een keer bekeken en bedoelen. Dat is nu eigenlijk een puur een testje voor te kijken wat er beter is van kwaliteit. Durf ik verder te weten dat een andere camera beter is, maar moet ik toen even mijn telefoon omgekeerd in mijn ding steken. Waardoor ik toen moeilijker kan dan zo selecteren van niet moet je volgen. Kijk, als ik het nu al zo ga, ja, dat spel volgt me gewoon. Ja, dat is eigenlijk echt een heel sophisticeerd spel. Massas machtig. Hallo, mijn telefoon moet ik draaien in het spel en dan ga ik het proberen. Ja, ja gasten, ben je dan weer aan het filmen zijn. We gaan hier in een camion klimmen. Eerst, wacht, maar ik kijk naar me dat hier ook kan filmen. Allee, draaien, hopla. Stel je er al een schoon stoeltje reeds, kijk, voordat we als we erin te klimmen. En dat gaat al. Hopla, draaien, hopla. Je moet er een beetje tegen klappen ook bezig, kijk. Zoals de stoel staat nog schoon en stabiel. Kijk, dat er hier niet te veel mensen zien intern. Maar vindt dat, waar ik een P vindt. Amai, dat is hier niet wat, hè. Moet dat hier hebben zien, gasten. Hier kijk, de keuken en al.
Amai, dat zijn wel nog zotjes weer hier. Mooi joh. Het grootste probleem is, ik weet eigenlijk niet eens of ik aan het filmen ben nu of niet. Amai. Ja, hij is ook gewoon in mijn dak nog staan, denk ik. Tadaa, zie je dat nu? Bij was zeker. Het is echt een heel zot spel. Moet je maar dat je niet één keer aangevonden bent van, ja, weet ik wie dat er om kijk hier vindt. Draai je ook in mijn maat. Hey, hoe mag dat kerel? Hun de spiel. Hij heeft nog niet eens gekrakt, hè. Man. Oh, bij dat een 10 worden. Ah ja, kijk hier, zeg. En hier gaan ze er toch slapen, hè, die man. En ja, en ze een race werken, zeg. Kijk, dan staat nog een nachtlamp en al. Wow, eigenlijk wel zotjes, hè. Dat is eigenlijk wel zotjes. Amai. Hier is het een beetje donker. Wacht, ja, gasten. Mag je eerst een keer op pauze zetten en mag je een keer de flits al leggen. Oh, kijk zo hoe dat marcheert. Ja, gasten, bij dat de flits al ligt. Amai, ik zit hier in mijn ogen, hè. Moet hier een keer kijken. Wat een rare ding hier allemaal vindt. Ga ik dat niet in het meestal klets ik dan nog deuren. Man. Goh, eigenlijk is het toch wel speciaal hier. Zo. Ho. Toen ik heb pijn, dat is hier dus een camion. Waar dat er toen een racepiloon in sliep, of ja, een man van in de pitstop. Ze sliepen er hier toen in, en een kraantje en een keutentje. Kijk hier toch op een bank. Voordat ik kan zitten, en een beetje te chillen, ja. Die man moest nog een keer af en toe een chilltje leggen, hè. En er staat er nog een camion, maar ik kan kijken wat er daarin zit, hè. Kijk daar, zeg. Wil je er ook naartoe gaan kijken? Ja, wil je eerst nog veilig proberen te halen? Man. Oh, hier heb je een stoel. Hopla, we zijn er veel hutten geraakt. Allee, dat was ook alweer een avontuurtje. Man. Oh. Ja, voilà, we houden hier nu naar een andere camion wandelen, hè. Allee, moet wel volgen met dikke maat. Ah ja, man, dat is nog wat. Kijk, staat er ook, heb je Racing Oils, sponsors, vraagteentje. Ja, om hier kan eigenlijk al ook kijken. Eigenlijk is het wel een schoon oud ding, hè. Dat staat uit te verwijderen. Hou. Het is aan het was een hond aan het bassen ook, hè. Enfin, kijk hier, zeg, wat is dat hier? McBurry Refrigeration Ierland, van Ierland, UK en European Houliers. Kijk dan nu weer. European Houliers. Maar vind eigenlijk moet ik kijken, die ziet er ook allemaal ziekjes uit, hè. Oh, die deur hangt er zo over af. Dat zie je, oei, maar vindt hij moet niet door de struik gewassen worden. Nog genetteld zijn. Prijzen dat natuurlijk worden. Ja, dat is hier allemaal wel een beetje spooky. Hier ben ik er wel een beetje benauwd van. Hè. Oh, man. Ah, kan je nog tingels zijn? Pas op van de tingels, hè. Wat vindt dat? Oei. Moet ik hier eigenlijk deuren kruipen hassen? Godverdomme. Ah. Kijk, moet ik daar eigenlijk deuren kruipen hassen? Ja, we hebben ook niet alles voor de YouTube. Hallo. Aan de kant met die taal. Kan ik hier mijn nek breken, hè? Of toch, ja, kan ik dat wel niet doen. Ik moet iedereen maar kijken naar zo. Wat is dat haast? Voilà, zo. En zo heb je dat ook gezien. En ja, toen kun je er kijken naar zo. Oh, ik had toch zelfs kijken naar mijn telefoon, naar die filmpjes. Toen ik ook weet wat dat erin ligt. Godverdikke, ja. Ik heb dat zo niet zitten. Ik weet niet veel nettels en taal. Maar als ik dat niet doe, dan cheffen. Dus even breek ik dan nog mijn voeten. Man. Ik zit er eigenlijk nog allemaal op. Dat ziet er eigenlijk wel een nieuwere camion uit en hij zit een shit. Ik dacht, ja, dat is echt voor de meesten in te leven, hè. Ja. Kijk, een squash shotje van met mijn Dax. Hopla. Mijn Dax bij een racecamion. Mijn Dax is al een racecar aan overgekomen. Godverdikke, moet daar eigenlijk kijken. Dat gebouw, hè. Er staat daar gewoon een deur van open. Maar ik kan kijken naar die deur, hè. Ik kan er wel nog niet in kruipen. Misschien voor de volgende vlog. Dus ik voor de volgende vlog om naar de kring. Maar hier zien hoe dat wel die verlaten shit, ik kan dat toen in de titel zijn, verlaten vrachtwagen, camion, wat we nog zien hoe we trein zijn. En kijk hoe geestig dat je eraf vindt, pakken dat je eraf, oh ja, maar als je bezig komt, dat trekt het niet. Doe maar weer alleen maar vlogs van mijn Playstation of mijn Dax of weet ik veel wat, voor kan je naar binnen kijken. Moet je er maar zeggen, als je er eerst vindt een ding uit dat ik meer doe, dan ben ik wel een klein beetje benauwd, maar dat wel lukt niet doen. Kijk, ik heb daar eigenlijk gewoon naar binnen kijken. Hier zit.
En stel je een ventje hebt geteten en hij is kelderd. Hopla. Ja, dat kettelt nu wel voor hier in te lopen, nee. Als je dat wilt, moet je er hier in de reacties zijn als je dat meer moet doen of niet, hè. Maar als ik daarin moet, ga ik kijken dat er een maat mee kan. Hè. Bro, ik ben er al nog niet gestopt heb. Ja, wie weet, ik zit er allemaal in, hè. Wie weet, hoe noemt dat dan? Zijn meesten die dat doen? Krakers, eerst, hè, dat is. Meesten die, ja, die dat toestaan en zeggen, voilà, hè. Moet je er hier nu. Je moet hier een keer kijken eigenlijk. Dat is hier nu eigenlijk, ja, gewoon, hup. Hier hangt er ook een deur open, dus ik weet niet of je dat kan zien. Er staat daar ook een deur open. Ja, allemaal euro, ik kan dat toehandelen, niet. Kijk. En de stoelen en alles staan er nog binnen. Hoe machtig, ja. Hé? Dat stond wat apart, zeg. Oh, weer een keer een koekoek. Ah, hier zijn, man. Moet jij nou met je klap meteen in de stok? Hier zo weer, hè. Voilà, zeg. Ik ga nu weer met een dak springen naar Uzerien. En we gaan toen een keer kijken voor dat filmpje in elkaar te flassen. Zodat je dat ook allemaal kan zien en doen en zeggen wat hij ervan peest. En dat ik het ook kan weten van, moet ik dat meer doen of moet ik dat niet meer doen? Als ik hier zit, dan heb ik aan de andere kant. Hopla. En daar, hé, wacht hé. Hey, daar is hij mee. En mijn skouwen. Mijn eigen skouwen, mijn vent. En eigenlijk heet hij dat skouw weer ook vandaag. Man. Kijk er nou in. Maar omdat er zo de hele dag rent en doet. Regen, dat is niet zo tot dan. Pas op aan de sneeuw wel, maar weet dat eerst wel ook. Snowboarden, kunt je snowboarden en nof. Dat is wat anders kunnen vloggen, hè. Voilà, we zijn er weer bij mijn dags. Chance is niet gescoopt, want ja, weet maar nooit, hier is een ding. Een of andere kraker, hupla, heb een dags en weg ermee. Voilà, zeg. En nu ga ik hier kijken, ja. Stefan is dat hier eigenlijk allemaal voor niet geweest, hè. Staat er hier juist niet met alle, met een camera. Ik heb hier eigenlijk allemaal gefilmd en staat er niets op. Ja, want zo kan ik er eigenlijk ook nog niet mee werken, hè. Allee, tot ze bitte gasten, ik had je er wel nog laten weten. Hey, hola, hier gast. Hey, matje, hola. De spel staat er al heel tilt. Blijkbaar als je zo doet, of lek je aan toe, zodat je moeten volgen. Maar dat is eigenlijk niet te volgen, hè. Dat spel staat er heel tilt. Hey, koekoek. Ja, Ernie. Ja, het is weer om ZP. Hey, maar matje, dat... Nee, dat ding werkt hier gewoon niet, hè. Maar zien dat ik dat zo doe, hè, dus dat spel mee moet volgen. Maar ja, je doet dat niet, hè. Je richt je rot voor de alle kanten. Amai, ik ga er nog goed. Ja, ik ga dus nog op cursus moeten met dat. Ik ben nu weer aan het filmen met mijn hand. Ik heb cursus moeten voor met in de stok te leren werken. Amai. Voilà, dat was hier het einde van de vlog. Laat zeker weten wat jij ervan peest. En merci voor het kijken nog weer. Voilà, dat was nog een avontuurtje. Tot de eerste keer, gasten.